bijzonder gezicht op de markt in Druten deze donderdag. 96 stoelen stonden daar opgesteld, symbool voor de gemiddeld 96 slachtoffers van verkeersongevallen per jaar in de provincie Gelderland. Donderdag was de Europese dag zonder verkeersdoden. In 2018 kwamen 142 slachtoffers om, in Gelderland vielen 93 slachtoffers. De lege stoelen stonden er van 10 tot 5 en zijn bedoeld om aandacht te vragen voor de verkeersveiligheid.